veel van een dominee gehoord? Dat is dan niks, hè? Dus, ja, waar blijft hij dan? Zullen we maar eens even roepen? Dominee Frans Brouwer. Net hadden we het er natuurlijk over dat IJsdijken die prachtige kerk kreeg. En als er een kerk is, dan moet er een dominee komen. En die kwam er. Johannes Ceperius. Een dominee nog Calvinistischer dan Jan Calvijn zelf. Dus die was ook niet zo geliefd eigenlijk. En toen die dominee er was, ja, dat kerkje dat zat niet vol. Want ja, IJsdijken omgeving, dat was natuurlijk heel lang Spaans geweest. Dus ja, de meeste mensen waren ook niet overgegaan tot het protestantse geloof. Dus dat kerkje kreeg hij maar niet vol. Maar toen begonnen er allerlei rare dingen te gebeuren. In en om IJsdijken. Zo gebeurde het op een keer dat er een schip de haven van IJsdijken binnenvoer. Koopvaardijschip. Had allerlei producten bij zich. Kwam van Amsterdam af. Daar hadden ze allerlei producten overgeladen uit de oost. Vaatjes met kruiden, specerijen. Ze hadden uit het noorden allerlei planken bij zich. Dat schip werd in IJsdijken gelost. Maar ja, een schip vaart nooit leeg terug natuurlijk. Dus dat moest weer geladen worden. En dat zou geladen worden met zakken graan. Die hier in de omgeving allemaal geoogst waren. En op een keer loopt er een arbeider. Loopt de loopplank op een nacht was het. Een zware zak graan op zijn rug. Loopt die loopplank van het schip op. Daalt de trap af. Zet die zak neer in het schip. Gaat de trap weer op. Zet die zak. Of loopt die loopplank weer af. En wie staat daar? De dominee. De dominee zegt tegen die man: Cornelis, wat ben je aan het doen? Ja, dominee, ik ben de zakken graan het schip aan het binnenbrengen. En dat moet snel gebeuren, want dan moet onder de morgen is het hoogwater, dan moet dat schip wegvaren. En dan moet alles gedaan zijn. En de kapitein heeft aan ons, de havenarbeiders, een vette premie beloofd om dat nu allemaal te doen. Ja, maar Cornelis, zei de dominee, weet jij dan niet dat de dag des Heren ondertussen begonnen is? Ja, dominee, dat weet ik wel, maar toen de pastoor hier nog was, toen mocht dat altijd. Daar kregen we dispensatie voor. En de dominee, die zei niks tegen Cornelis. Die draait zich om, die loopt weg. En op dat moment hoort Cornelis hem nog mompelen: voor deze zonde zul je gestraft worden. Ja, Cornelis. Ik moet mijn werk toch doen. Dus die loopt naar die karren waar die zakken graan staan. Die grootste zak. Ze waren zakken van zo'n 40, 50 kilo. Hè. Tegenwoordig is dat nog 20, 25. Maar dat waren echt zware zakken. Die gooit zijn zak op zijn rug. Loopt die loopplank op. En terwijl hij die loopplank oploopt, wordt die zak steeds zwaarder en zwaarder. Die daalt dat schip weer af met die zware zak. Die zet die zak neer in het ruim. Gaat die trap weer op, loopplank af. Pakt de volgende zak. Denkt hij, deze is niet zo zwaar. 40, 50 kilo. Maar deze is niet zo zwaar. Gooit die zak weer over zijn rug. Loopt die loopplank weer op. En die zak die werd weer zwaarder en zwaarder en zwaarder. Nou, dan moest hij die ladder weer af met die zware zak. Viel bijna van die trap af. Zet die zak weer neer. Gaat die trap weer op, loopplank af, volgende zak op zijn rug. En weer hetzelfde. Die loopt de loopplank op en die zak die werd zwaarder en zwaarder en zwaarder. En zo moest hij heel dat schip, samen met zijn collega's, heel dat schip vol met die zware zakken brengen. De andere dag was hij gebroken. Toen dacht hij van ja, ik ga eens langs de pastoor.
Want daar kregen we altijd dispensatie van. Die ging naar het klooster, want de pastoor was een van de paters minderbroeders die daar in IJsendijk een klooster hadden. En dat was een leuk klooster, dat was een goed klooster. Want die hadden landerijen, die verbouwden van alles. Maar waarom was het zo'n goed klooster? Behalve dat zieleheerders waren, hadden ze ook een enorme brouwerij. En ze maakten het beste abdijbier van de buurt. Maar die komt bij het klooster. En het klooster is leeg. En die ziet daar iemand lopen en die zegt, hé, waar zijn de paters gebleven? Ja, zegt die man die ze tegenkwam. Die paters die moesten weg van de dominee. Die zijn verdreven. Die zijn getrokken naar het Sas van Gent. Want daar is een grote klooster, daar zijn ze welkom. Rare zaak, hè? Het klooster is weg. Gebeuren rare dingen. Wat moet daarmee gebeuren? Wat is dat? Ja, niemand wist het natuurlijk. Een tijdje later komen we Fons tegen, Fons de Put. Die noemen ze de Put omdat hij een beetje van die ogen had die er een beetje uitstaken en zo. En Fons de Put was een boefer. Weet niet wat een boefer is? Ja, je zou het dan moeten weten. Nee, je weet het niet? Op de koeienpas nog? Nee, een boefer, dat wordt gebruikt in West-Vlaanderen nog, dat is een paardenknecht. En Fons was een paardenknecht. En die had op het land gewerkt en die bracht de paarden terug naar de stal. Even borstelen, even eten geven. En die gaat terug naar Rus. En die denkt, ik ga lekker naar Rus. We hebben vandaag een stoofpot van een lekkere naas, want die had naas gestroopt. Dat deed hij wekje, zo stiekem de naas stroop. En mevrouw had er een stoofpot van, maar lekker. En die loopt naar Rus. En die zie je in één keer, vlak voor hem, zo van hier naar hier ongeveer, ziet hij een kraai voor hem vliegen. Toch raar, een kraai, zo'n rechte lijn kraai, die vliegen altijd een beetje zo, zeg zacht door de lucht. En deze kraai recht voor hem, dat vond hij maar heel raar. En best dat hij bedenkt van, dat is raar, met die kraai was die kraai weg. En in één keer ziet hij een muszoontje voor hem lopen. Ja, er komt uit de Achterhoek, je weet niet wat een muszoontje is. Hè? Nee. Een muszoontje, dat is een wezeltje. Okay. En dat wezeltje liep zo recht voor hem. Dat is toch heel raar, hè? Eerst een kraaien, een wezeltje, en dan knipt een keer zijn ogen, en er loopt een naas. Ja, dat is toch wel... Die had veel meegemaakt in zijn leven, maar dat toch niet, hè? Dus die komt dus, en meestal liep hij dan even voordat hij naar binnen ging, liep hij even langs de put om even wat water te drinken, maar dat deed hij nu maar even niet. Die liep naar binnen en zijn vrouw had een lekkere stoofpot klaargemaakt, maar die had er die avond geen hap van gegeten. En weer zo'n rare gebeurtenis. De andere dag wilde hij weer naar die boerderij van boer Busse gaan, dat was een pijn van boer Busse. En die loopt de dik af en die komt de dominee tegen. En de dominee die zegt hem netjes goeiedag. Die zegt, hoe gaat het met je? Ja, zegt u, waar goed? Die zegt, ik hoop jou zondag in de kerk te zien. Want dat is lang geleden. En verder liep de dominee en die ging naar zijn werk. Weer een tijdje later. Hier in Dizendikke, voor de heer aan de Dizendikke, komt die weer naar het Rozemarijnstraatje, dat weet je, hè? Ja, achter de kerken. Die Rozemarijnstraat, dat justjes en de Rozemarijnstraat, van die lukken voor de raam, van die blind. Kruipt dat raam uit. Want ze had die avond als een stiekem een afspraak bij een vrier. En zo'n afgesproken, vanavond gaan we dat spelletje spelen, wat onze ouders ook altijd spelen, maar daar is nooit over praten. Dus Annemarie die doet die blinde beetje terug dicht, die loopt door de schaduw richting Kerkhof, richting het weidje van Vermu, want ouders en dikke nog niet weten dan nog wel waar dat is. En het weidje van Vermu, als je zo wat van die boompjes staan, van die strukjes, en daar was ze afgesproken met een vrier. Dus loopt er naartoe. En
komt er nu iets achter me, dus ik kijk een keer achter. Je ziet niks. Oké, nee, maar ze zien niks. In de schaduw hoor ik nog iets. Word ik nog geheig. Oké, stil is dan. Nee, ik hoor niks. Wacht, zie ik daar een paar ogen in die struiken? Kijk nog een keer goed. Nee, ook niet. In ieder geval, ze weer heel zenuwachtig en het was toch een stukje lopen wat ja, ze voelde er niet op haar gemak. Maar ze kwam uiteindelijk bij het weidje van Vermu en ze ziet daar in de verte al een schaduw staan, een vrije die staat daar. En ze rent er naartoe en ze wil hem zo een keer omhelzen en die is kletsnat van het zweet. Ze zei, wat is er nu aan de hand? Ja, zegt hij, ik liep naar hier. Die zei, kon dat maar aan het idee, dan achtervolgde weer. En af en toe dan hijgde er iets in mijn nek, maar elke keer aan keek, dan zag ik niks. Dan ik stil stond om te luisteren, dan hoorde ik niks. En ja, ik voelde me niet op mijn gemak. Ja, zegt ze, dat dan kijk ook. Nou, die avond, die vriend, die Annemarie houden naar rust gebracht, die heeft gerend naar rust. Er zijn geen spelletjes gespeeld. De andere dag, Annemarie die diende op het kasteeltje daar op het einde van de Konijnenstraat, dat diende ze. En ze loopt er naartoe en ze komt Jacobus Peres tegen. Dag Annemarie, zegt hij. Ik hoop niet dat je verkeerde spelletjes speelt. Ik dacht, hoe weet hij dat? En ik zie je zondag wel in de kerk, zegt hij. Nou. En op een gegeven moment begon het een beetje in de dikke te honzen. Elke week gebeurde er wel iets. Het was ondertussen zo november geworden. En je weet, zo eind november, dan beginnen de kinderen het een beetje op de zenuw te krijgen. Dan krijgen ze de kriebels, dan worden ze van alles. Dan wordt er op de raam gebonkt. En als dan gelukkig gaat de deur een eindje open, zie je een zwarte naald en die gooit dan van die peperbollen op binnen of zoetigheid. Een andere keer wordt er gebonkt als ze wat ondeugend geweest zijn. En dan gaat die deuren niet open, maar dan worden ze een kettingrammel. Dus ze zorgen wel dat ze braven waren. En zo op het einde van november, begin december, 5 december, als ze dan braven geweest waren, dan mochten ze bij de schouwen een klompen zetten of een mandje of een bord. En als ze dan maar genoeg liedjes zongen, als ze dan maar braaf genoeg geweest waren, dat was de andere morgen op 6 december, was dan die schalen of die klompen of dat mandje, dat was dan gevuld met allerlei lekkere dingen, zoetigheid en appels. En als ze geluk aan, of van de vader en moeder een beetje rikker waren, appeltjes van oranje, want die kwamen er ver aan. En 6 december in alle vroegte, dan waren die kinderen allemaal opgelaaid. En dan wilden ze dus al dat mandje gaan bekijken. Ja, en als ze dan vanuit de vader en moeder mochten opstaan, ze renden naar dat mandje, naar die klompen, naar die schoen, naar dat bord. En wat lag erop? Rotappels, viezigheid. Jantje Stek, die kwam met die appeltjes gekropen. Raar. De zondag daarna in de kerken roept de dominee vanaf de kansel dat hij niet wilt dat er nog van die heidense en paapse gewoontes zullen plaatsvinden in het mooie stedelijke IJsendijken. En die riep er nog achteraan, ik ben liever Turks dan paaps. Maar wat viel de mensen op? Elke keer als ze hoorden dat er wat gebeurde, en ze zaten de zondag daarna in de kerken, dan leek het wel of die dominee er elke keer wat slechter uitzag. Zou dat met elkaar te maken hebben? Vroegen ze er eigen af. Nou ja, ik denk niet dat we dat ooit zullen weten of dat met elkaar te maken had. Maar elke zondag kwam er een donderpreek en het weer op een gegeven moment. Sinterklaas was voorbij. Ja, dat was geen Sinterklaas meer, dat was een fiesta van rotappels. Kerstmis, ja normaal, dan ging je naar de kerk en daarna ging je lekker eten en drinken. Nee, die dominee die gaf dan weer een donderpreek. En
Dat weer niet gegeten, dat weer niet lekker gedronken. Dat was allemaal heel sober. Je kreeg Pasen, dat was ook niks aan. De kinderen die kregen ook geen nieuwe kleren, wat normaal de gewoonte was. Pinksteren, ja, normaal kwamen er allemaal speelmannen en acrobaten en muzikanten naar een dikke om daar een groot feestje te vieren. Gebeurde ook aan niet. De eerste Pinkster ging sober voorbij, de tweede Pinkster ging sober voorbij. En toen gebeurde er iets raars. De dag na de tweede Pinkster kom jij van de ouderling door de straten. Bij hem liep de stadsomroeper met een grote bellen. En die riep om dat de dominee onder helse pijnen was gestorven. En dat iedereen verwacht werd om afscheid te komen nemen van de dominee. Dat gebeurde. De dominee, dat moet ik je er nog even vertellen, die woonde in de Koninginnenstraat. Toen had de Koninginnenstraat niet, want er was ook nog geen koninginnen natuurlijk. Maar in de Koninginnenstraat en eeuwen later werd in het huis van de dominee een huiskamercafé opgericht door Nelly de Lausanne. Ken je die nog? Ja, ik zie Carlo de Rakkenek, die kent er. Je bent er vaker geweest, hè? Ja. En hier bent er getrouwd. Ja. Maar toen was Nelly de Lausanne nog lang niet geboren, hoor. Maar en dat dus, was dus van de dominee. En als je daar bent, kwam iedereen werd geacht om eventjes netjes afscheid te komen nemen van de dominee. Dan had je een halletje, dan had je rechts een kamer, en dan had je links een kamer. En in de linkse kamer daar ligt de dominee op zijn bed. En die kamer, die was, voor degenen die het een beetje kennen, dan had je dat dus van Nelly de Lausanne, zeg maar even voor het gemak. Daarnaast had je dat nog steeds zo'n klein hangetje. En dan had je vroeger daar een slagerij zitten, nu zit daar een sushi-ding. En in dat gangetje, en dat dus van de dominee, zat een klein raampje. Dat is al lang weg, hoor. Maar daar zat een klein raampje. En in die kamer ligt die dominee. En de mensen die stonden in een lange rij te wachten om afscheid te komen nemen van de dominee. En in één keer gebeurt er iets raars. Door de straten komt er een grote zwarte noot aangelopen met van die vlammende rode ogen. Die rent dat dus binnen, die rent die kamer binnen, die neemt een sprong en die gaat bovenop op de borst, op de buk van de dominee gaan zitten. En die was er niet af te krijgen. Mensen die zijn nog kst. Maar dat beest bleef zitten, zit dan met van die felle ogen, van die lange tand, kwil uit zijn bek, kun je je dat voorstellen? En die zat daar, die bleef allemaal zitten. Ja, hoe kreeg dat beest nu weg? Had iemand probeerde om hem weg te jagen, dan begon hij te grauwen. Ja, binnen de kortste keer was natuurlijk dat kamertje helemaal leeg. Die straten was binnen de kortste keer helemaal leeg, want er was natuurlijk niemand die zat te wachten op een beter van dat beest. Hè? Ja. Er ging een dag voorbij. Er ging 2 dagen voorbij. Er ging 3 dagen voorbij. Het was mooi voorjaar. Dus ja, er was nog geen koeling en zo, dus het werd toch uit het doet heel beeldend. Dat de dominee toch wel ter aarde besteld werd. Hè. Ja, dat gebeurde niet, maar wat nu gedaan? Hè? Hoe kreeg je dat beest dan nu weg? En niemand durfde in de buurt te komen. Nou, het was al de 4e dag, toen kwam er een karre, is een dikke binnengereden. Er kwam een koopman met handelswaar. Die reed naar een uitspanning, daar is in de Waterpoortstraat, geloof ik. En die Spaanse paardhut, die had dat herbergje binnen. En zegt tegen de waard, doe me maar een lekker kanne bier. Ja, ik kreeg een kanne bier en die hoorde dat verhaal van die dominee. Ja, die zegt, ik weet daar wel een oplossing voor. Hoezo weet je daar een oplossing voor, zegt die waard. Je bent maar gewoon een koopman. Wat weet je hiervan, van zulke helse beesten? Ja, die zegt, ik weet er niks van. Die zegt, maar die paters uit het sas van Gent, altijd erbij, die kunnen dat beest zo wegkrijgen. Ja, wat die paters, waar hebben dat meer gewoon? Die paters zijn maar een keer tegengekomen. Hè? Die waren een keer weggejaagd tussen dikke, geloof ik. Hè?
Ja, in ieder geval, ja, die waard ging toch maar naar die ouderling. Ja, je zit dan een koopman binnen in het café en die beweert dat die paters het zelfs wel, die helhond wel wegkrijgen. Ja. Ja, dat paapse gedoe. Maar uiteindelijk komt er een van die ouderling, die gaat naar die koopman toe, die zat al aan zijn 6e pot bier ondertussen. Die zegt, Spanje per maar terug in Riemann naar Sas, ik betaal 2 en vraag maar aan die paters of ze langskomen. En het liefst zo snel mogelijk. Ja hoor. Een andere dag kwamen er 3 paters aan. Waar moeten we zijn? Ja, tussen van de dominee. En die begonnen er werk te doen. Hè. Er was er één en die had van dit bij hem. Dat ga ik toch nog even laten zien. Weet je wat dat is? Nee, klein hartje. Er zit iets in. Nee, weet je dat niet? Ja, hier zou het moeten weten, maar je hebt de verhaal van mijn moeder ook altijd gewoon. Ik kan niet zien wat het is. Klein hartje. Ik zei het is er. Je weet het ook niet? Ja, dat zijn mijn zusters, hè. Die hebben altijd ook die verhaal van mijn moeder gehoord, maar dat weten ze niet, hè? Nee, hè? Die paters die komt binnen. Komt er een met een wierookvat. Die begint dat te vervullen. Komt er een met een emmer, met zo'n kwispel voor wijwater. Een ander die pakt een zakje. En in dat zakje daar haalt hij allemaal kleine spikkertjes uit. Maar dat waren niet zomaar spikkertjes. Dat waren paasnagels. Paasnagels, dat waren... Ja, je zit zo te knikken. Je weet wat het zijn, hè? Ja. Paasnagels, dat zijn de wierookspijkertjes die in het krus genageld zitten op de paaskaars. En die had zijn zakje en die had van die paasnageltjes eruit. En die begint die paasnageltjes op de dorpel te leggen. En die begint die paasnageltjes rond dat bed te leggen van die dominee. En ondertussen zijn die paters maar aan het bidden, hè, aan het bidden. Die begint er aan en die begint dan met zijn wierookvat te zwaaien. En in één keer pakt een ander die nimmer met die kwasten, die dopt dat je flink naar wijwater en die begint die grote noot te besprenkelen. En die noot die begint keihard te janken. En wat hij voor elkaar kreeg, dat weet ik niet, maar dat kleine raampje, dat sprong hij zo door. Die rende de straat uit en is nooit meer gezien. Nou, die dominee kreeg zijn uitgeleide dienst. En iedereen begon eigenlijk op te fleuren. En wat hebben ze toen in is een dikke gedaan? De dag na de tweede Pinkster en ze uitgeroepen tot een nationale, in ieder geval nationaal, zo groot was het nog, weet niet, een plaatselijke feestdag. En tot op de dag van vandaag wordt nog altijd, en dat is een dikke, de derde Pinkster gevierd. Dat komt door die dominee. Als je niet, dan lach je, maar dat wist je niet, hè? Derde Pinkster. En dan moest er een nieuwe dominee komen. En die kwam er. En dat was een dominee, die was een man van het volk. Die had er ook geen probleem mee dat die paters terug naar het klooster ging. En je zou bijna zeggen, maar ja, het is geen sprookje, het is echt gebeurd. Je zou bijna zeggen, en ze leefden nog lang en gelukkig. En laat me dan hier het verhaal dan ook maar beëindigen.